Ik ben Lisa de Boek en ik werk met mijn moeder Marjolein Konens samen onder de naam Me My Mom sinds 2004. Wij doen binnenkort mee met de groepsentoonstelling De Beurschouwburg om hun 50-jarig bestaan te vieren. Met een nieuw werk, zeg maar, Dusting of the Memory. Dus in 1995 heeft Jan de Korte samen met Sigrid Vinks een bewerking van Macbeth gebracht, genaamd Bloedwolfduivel. En dat was in de Beurschouwburg. En ik speelde daarin mee als 9-jarig meisje op het podium, waar dat ik voorlas uit een boek. We hebben Jan en Sigrid gevraagd om in onze kelder te komen poseren, zeg maar. Ja, de kelder van ons verleden, waar dat een deel van ons archief, ons leven ook ligt. Jan en Sigrid leren kennen. We waren vooral geïnteresseerd in Jan op dat moment, omdat hij dus overgeschakeld was van het ernstige toneel naar het leutige toneel. En dat wij dat ook een beetje een beu waren van dat ernstige doel op dat moment. Zijn we toen gaan kijken in de Beurschouwburg naar Jan en Sigrid. Een enorm gelach, dat was echt super. Toen hebben we de eerste keer contact gehad met elkaar. En zo hebben ze ook Lisa leren kennen, was ze zochten een meisje voor Bloedwolfduivel. Ik herinner me het moment nog dat Jan en Sigrid bij ons thuis dan kwamen en ze kwamen eigenlijk met mij praten over die rol. Ja, op de kamer. Op mijn kamer. Ik was zo klaar. Ik zat klaar op mijn bed. Ik was, maar ik wou de rol. Jan en Sigrid waren uitgenodigd voor Open Air Antwerpen, een tentoonstelling die gefocust was op Bloedwolfduivel. En dus vroegen Jan en Sigrid of dat we niet wilden meedoen. En dus daar is dat dan ontstaan. Dus van, ja, we zijn beginnen denken van, wat willen we tonen? Het verleden vanuit het heden, en dat het allemaal broeit. Zo is het eigenlijk ontstaan, op commissie, zeg maar. Ja. Omdat je elkaar inspireert, hè. Elkaar steunt ook. Draai maar. Ja, nu is het oké. Nee. Nee? Nog naar links, hè? Ja, naar omhoog. Maar die moet nog naar omhoog, dus volgens mij. Die is eigenlijk. Heb je die al eens gedraaid? Ja. Op het moment dat ik dan aan het hoofdbeeld werk, werkt zij aan die varianten. Ja. Dat is een automatisme. Op dat moment beslissen we ook van oké, dat wordt een hoofdbeeld, dat is zo de main image. En dan heb je eigenlijk de dialogen van het originele stuk van Bloedwolfduivel door elkaar gehaald. Ja. En je herinscenert op die beelden dat jij hebt gewerkt. Ja. Dat zijn eigenlijk, zoals je zag daarnet, dat zijn die variaties van mijn tem. Ja, dus altijd continue variaties. En het ook een beetje spookachtiger. Ja, dat is toen ook nog met de andere settings. Hè. Dus, met de lakens op de meubelstukken. Ja. Ja, dus het is echt een verloop van de verhaal. Dus je kunt ook louter vanuit dat hoofdbeeld, dat vertelt op zich al heel veel. Maar dat trekt dan ook weer toe naar de teksten van Jan en het spel van Sigrid. Ja. En naar het theater. Dus de veranderlijkheid, alleen binnen een zeer egale setting steeds. Maar nee, het houdt allemaal verband. Het is niet. Ze kunnen samen en ze kunnen ook zonder elkaar. Maar dit is belangrijk ook omdat het hoorspel erbij komt. Dus ik denk in dat opzicht, het hoorspel dat toen in open air is opgenomen. Ja.